Welkom bij een nieuwe aflevering van onze langzamer dan langzame reis van Kampen naar Moskou. Vandaag zijn we in Dalfsen. Op het eerste oog een doodgewoon dorp, maar schijn bedriegt. Geen 1000 euro was. De geschiedenis van Dalfsen begint in deze nieuwbouwwijk. Want voordat de woningen werden gebouwd, heeft men hier archeologische opgravingen gedaan. Er was namelijk al een vermoeden dat hier vroeger al mensen hadden gewoond. En wat bleek? Bij de opgravingen vond men een enorm groot grafveld van de Huneberders. Een volk dat meer dan 3500 jaar voor Christus hier al woonde. De Huneberders worden ook wel het Trechterbeker-volk genoemd, vanwege de specifieke aardewerken potten die ze gebruikten. En deze potten zijn tot ver in Duitsland en Denemarken gevonden. Een heel internationaal volkje dus. Zes jaar na dato zijn deze archeologische vondsten nog steeds niet zichtbaar. Want men is nog steeds bezig met het onderzoeken en het conserveren van al wat is gevonden. En dat gebeurt in Groningen. En als men daar over ongeveer 2 jaar klaar is, dan gaan alle stukken naar het Provinciaal Depot. Want ja, niet de gemeente Dalfsen, maar de provincie Overijssel is eigenaar van deze archeologische vondsten. En dat betekent dat het ook eigenlijk nog heel onduidelijk is wanneer de lokale bewoners van Dalfsen kunnen zien wat hier nou in de grond heeft gezeten. Ja. We gaan naar boven toe. Ja. We zijn hier in het Archeologisch Depot. Ja. En dit is een van de 6 verdiepingen die er zo uitzien. Ja. Het is een oude graansilo geweest. Oké. Ja, dus Ja. hier was een schot Oh. en daar was een schot. Ja. Dus dit was 1 schacht van zo'n graanschacht. Ja. Nou, mooi. En als we dan doorlopen, dan komen we in de volgende Ja. graanschacht terecht. En hier worden alle archeologische vondsten Ja. van Overijssel opgeslagen. Ja, alle van Overijssel, behalve van Zwolle en Kampen, want die hebben eigen depots. Oké. En die vondsten in Dalfsen, heb ik begrepen, die zijn nu in Groningen. Ja, de deel van de Die zijn nog niet Trechterbeekers, klaar om te laten zien aan het Nee. publiek. Nee. Dat is 6 jaar na datum, is een beetje lang. Of is dat in mijn optiek lang? Maar Ja, voor jullie het kort? moet eerst uitgewerkt worden. Je bedoel, je hebt in het veld gezeten, het is inderdaad in 2015 opgegraven. Dan moet het uitgewerkt worden, dat duurt ook best lang. Het was best een grote opgraving. Ja. Maar tijdens de uitwerking en het proces was eigenlijk duidelijk dat het aardwerk eigenlijk heel poreus was. Ah. En dat het door professionals eigenlijk geconserveerd en daarna gerestaureerd moest worden. Ah. En dus dat is wat later gebeurd. Het ligt nu al een jaar inmiddels in Groningen. Maar, Ja. dus dat ja. is de reden dat het hier nog niet is. En jullie hebben wel allerlei Trechterbeekers, want het is niet de zeker. enige plek waar... Nee. Langs de Vecht, hè, bij Dalfsen, maar ook bij Hardenberg is er heel veel gevonden. Ja. Dat staat hier. Oh, dat staat daar Ja, al dat gelijk? staat daar. Ja, Oké. dat is gevonden in de jaren 30 van Ja. de vorige eeuw. Dus dat is al bijna 100 jaar geleden inmiddels. Ja. Hè, dat gaat heel snel. Toen werd dat gebied ontgonnen, dat is de Baalder S. Mhm. En toen kwamen van die werkers, arbeiders, die kwamen potten tegen. En toen is die man bijgehaald. En toen hebben ze gezegd van... nou, als jullie die hele potten vinden en je brengt ze bij ons, dan krijg je er geld voor. Oh, oké. Ja, dus dat is ook gelukt. Want soms werd er gezegd dat elke scherf betaald werd. En dan hadden we geen hele potten. Nee. Deze zijn ook wel geplakt hoor. Maar we Ja. hebben toch best wel heel veel... We hebben een stuk of 37 van dit soort potten uit Hardenberg. Ja, leuk. Ja. Oké. Nou.
Als we het over de hunebedden hebben, hebben we het over de mensen die hunebedden maakten. Ja. En ook de trechterbekers gebruikten. Ja. Maar toch is die trechterbekercultuur op heel veel plekken in Europa terug te vinden. Dus Klopt, het is niet een klein lokaal cultuurtje langs de Vecht geweest. Nee. Als je kijkt naar de Vecht, die cultuur behoort tot eigenlijk de TRB Westgroep, zoals het dat hoorde. Dus dat loopt tot in Duitsland, Polen, maar gaat ook een stuk noordelijker. Maar ga je naar Zuid-Europa, daar vind je vergelijkbaar, niet helemaal hetzelfde, maar je herkent het wel van, god, dit lijkt wel heel veel op elkaar. Dus er zit verwantschap tussen. Ja. En dus ja, die mensen hadden gewoon contacten op langere afstand met elkaar. En bij de Trechterbeker heb je dus een Westgroep, maar je hebt ook een Zuidgroep. Dus je hebt meerdere groepen, worden daarin onderscheiden. Ja. Trechterbeker cultuur, die hebben ook de hunebedden gemaakt. Aha. Dus als je naar Drenthe gaat, daar heb je alle hunebedden staan. Daar vind je hetzelfde aardewerk. Ja. Maar wij hebben hier bijna geen stenen. Dus we hebben geen hunebedden. We hebben er eentje wel liggen hoor. Bij Tubbergen, bij Mander is een hunebed en in Steenwijk. Maar dat is het dan, voor zover we weten. Ja. We hebben ze niet gevonden. Nee. En in Dalfsen heb je niet zulke grote stenen voorhanden. Dus ze konden dat ook gewoon niet bouwen. Ja. Dus ze hebben een ander grafveld gemaakt. Ja. Maar het zijn wel dezelfde mensen, wil ik niet zeggen. Maar goed, ze horen wel bij elkaar. Ze zijn wel verwant. Het is dezelfde cultuur. Ja. Maar waar klopt jouw hart nou precies van als het gaat om de vondst in Dalfsen, behalve dan die stenen, die bijl? Nou, gewoon de grootte van de hoeveelheid. Oké. Want Hardenberg heeft ongeveer 37 potten opgeleverd, maar daar hebben we er 120. Ja. En dat is gewoon het grootste van Noordwest-Europa. Oké. Qua aantal, hè, wat dan in één grafveld gevonden is. En waarschijnlijk het grafveld is groter geweest, denken we. Ja. Maar zo vaak vind je dat niet. Nee. Dus het is ook internationaal gewoon heel belangrijk. Ja. Ah. Dus daarom laten we het nu ook conserveren en restaureren. Ja. Dat is gewoon heel bijzonder complex, zoals we dat dan noemen. Ja. Na het Trechterbekervolk kwamen er nog vele andere bevolkingsgroepen hier op de hoger gelegen gedeelte langs de Vecht te wonen. En in 1231 werd het dorp Dalfsen voor het eerst genoemd in een officieel document. Alleen is van die hele oude geschiedenis niet zoveel bewaard gebleven in het dorp. Er is alleen nog de grote kerk, die stamt uit de 15e eeuw. De huidige kerk stamt dus uit de 15e eeuw, maar al in 1160 werd in documenten beschreven dat er hier in deze kerk een priester actief was. En volgens archeologische vondsten blijkt dat deze kerk op een oude Romaanse kerk nog is gebouwd ook. De oplettende bezoeker zal zien dat de kerk is opgebouwd uit verschillende steensoorten. Dit hier is tufsteen. Tufsteen is afkomstig uit het Eifelgebied in Duitsland. En het werd tot in de vroege middeleeuwen veel gebruikt voor het bouwen van gebouwen. Rond de 13e eeuw is men steeds meer overgegaan op het maken van gebouwen van baksteen. Dat kon men immers gewoon in Nederland langs de rivierbeddingen produceren. En je ziet dan ook dat de uitbreidingen van deze kerk gedaan zijn met baksteen. Zoals deze hier. In de 14e eeuw werd de kerk door de familie van Rechteren uitgebreid met een eigen kapel, waarvan de deur nu nog zichtbaar is.
Dalfsen heeft altijd onder een sterke invloed gestaan van kasteel Rechteren. En daardoor heeft het als enige dorp langs de Vecht nooit stadsrechten gekregen. Het was immers een dorp dat bij het kasteel hoorde. Eeuwenlang bleef Dalfsen zoals het was, een kleine nederzetting aan de Vecht. Pas in de loop van de 19e eeuw vestigden zich hier enkele bedrijven, waaronder een weverij. En in 1858 kwam Berend Hendrik Egberts vanuit Winterswijk naar Dalfsen om hier een sigarijfabriek te beginnen. In eerste instantie leverde Berend Hendrik zijn koffie vooral aan Nederlanders die geen geld hadden voor echte koffie. Maar toen hij in 1862 een belangrijke medaille won in Londen voor zijn koffie, toen stroomden de wereldorders binnen en leverde hij tientallen jaren lang zijn koffie zowel naar Canada als tot diep in India. Heel bijzonder. Helaas moest de fabriek in 1965 haar deuren sluiten en langzaamaan werden alle gebouwen gesloopt, behalve een heel klein stukje pui. Gelukkig is achter mij de witte villa wel gebleven. Dat was het huis waar Berend Hendrik vele jaren in heeft gewoond. Nu is het een restaurant genaamd Suckerie, wat in het Fries sigorij betekent. Hier achter mij stond vroeger een witte woning. En in die woning begon 22-jarige Gos Eshuis in 1891 zijn drukkerij. In eerste instantie fabriceerde hij vooral familiedrukwerk. Maar toen een molenaar bij hem kwam om te vragen of hij ook labels kon maken, begon hij die ook te drukken. En hij gaf al heel snel de Dalfse Courant uit. En even later ook een magazine voor molenaars. Gos Eshuis was dus als oprichter van drukkerij Eshuis een ondernemer die kansen en mogelijkheden goed wist te benutten. Van hier helemaal links tot en met de Albert Heijn stond vroeger drukkerij Eshuis. En drukkerij Eshuis is inmiddels verhuisd naar het industrieterrein, maar ze zorgen er vandaag de dag nog steeds voor dat Dalfsen op de wereldkaart staat. We zijn begonnen als familiebedrijf in de Prinsenstraat. En daar werd echt een ambacht beoefend. Met drukwerk en zetwerk, met lettertjes en letterboxen. En dat heeft zich doorontwikkeld. En ik vind nu nog steeds dat drukken een ambacht is. Heel goed. Ik word zo mooi. Zo, ja. En die nog op. Ja. En dan kunnen we hier links de nieuwe hal in. Het vakwerk wat de jongens leveren aan de pers, dat is de kwaliteit die wij verkopen en waardoor wij Eshuis zijn. En ook in de markt zijn wij bekend als een kwalitatieve, hoogwaardig drukwerk leveren. En die kwaliteit hebben we dus nog steeds en dat is mooi. Ik kwam hier in 2005 en in 2003 hadden wij hier als eerste in Nederland een digitale pers staan van HP Indigo. Mm-hmm. En dan waren we hier ook beta-plant. En dat betekent dat er hier ontwikkeld wordt op de vloer. En de bevindingen die worden dan gedeeld met Israël. En daar wordt het dan doorontwikkeld. Ja. En op die manier zijn we als een van de eerste in die digitale ontwikkeling gekomen. Ja. En we zijn ook vooral bekend van specialties. Echt
gekke en aparte dingen. Ja. Want dat is onze core. Dat Ja. we heel goed in kleinere aantallen heel veel verschillende soorten kunnen drukken. Een van die ontwikkelingen is ook dat we een strikjes-etiket of label hebben gemaakt. En van een gewoon label maakt het een 3D-label. Dit is eventjes een voorbeeld die we alvast hebben opgeplakt. Je kunt dit etiket loshalen. Ja. En met deze perforatie is ook door ons ontwikkeld. Ja. Het is heel dun materiaal wat makkelijk inscheurt. Je haalt hem los en dan trek je aan deze kant aan een stripje. Zo. aan een trekkoordje. Ja. En dan wordt een ordinaire colafles, die wordt opeens een cadeautje. Ja. En dit hebben we nou al meer dan 8 jaar op een rij voor Coca-Cola Japan mogen maken. In Japan zijn ze helemaal gek van hele speciale verpakkingen. Dat kan niet gek genoeg daar. Ja. En daar hebben ze ook heel veel respect voor de verpakkingen. Ja. Mensen moeten inderdaad niet denken dat die hele verpakkende wereld stilstaat en alleen maar voornemens is om nog meer plastic in de wereld te brengen. Mhm. Nee, en ik weet ook dat bijvoorbeeld een van onze grootste klanten, HG, van de schoonmaakmiddelen, die heeft een hele ecolijn ingevoerd. Daar hebben we ook als S-huis mogen meedenken en mee ontwikkelen. Okay. Ja. En zij hebben ook een materiaal voor hun bussen ingezet, voor hun verpakkingen, wat meer milieuvriendelijk is. Ja. En wat beter te recyclen is en wat beter herkend wordt in de afvalinstallatie. En daarbij leveren we ook een meer milieuvriendelijker labelmateriaal. Ja. Dus Ja. op die manier doen we toch allemaal wel weer wat. Ja. Het gaat met kleine stapjes, maar kleine stapjes zijn goed. Ja. Dalfsen is niet alleen een dorp met een hele lange geschiedenis en internationaal opererende bedrijven, maar het is ook echt een dorp voor en van kunstenaars. Hier, midden in het dorp, wonen Fenneke Goudbeek en Frank de Mild, die tegenover de kerk hier in dit gebouw een eigen bed and breakfast runnen. Met als bijzondere kenmerk dat de gasten gebruik mogen maken van het atelier tijdens hun verblijf. Wij bezoeken hen tijdens Kunst rondom Dalfsen, wanneer in hun atelier ook andere kunstenaars exposeren. Een extra reden dus om even naar binnen te gaan. Jeetje Fenneke, wat heb je hier toch ontzettend veel kunstenaars staan nu. Hoi. Ja joh, wat vol hè? Ja, het is echt mega vol geworden. Ja, precies ja. Ja. Nee, dat is echt, we hebben Kunst op Dalfsen, hè? Dus het is echt een kunstweekend. Ja. Dus we hebben zoiets van, dan moet er ook mooie kunst zijn. Ja. Hè? Dus we hebben glaskunst, we hebben hele mooie bootjes uit Indonesië. Daar ben ik heel blij om, want ik hou heel erg van Indonesië. Ja. Nou, we hebben textiel, sieraden. En eigen werk. Ja, Hè, dus, want jij hebt ook connectie met Indonesië, dat je nou, daarvan houdt? Of? Ja, connectie echt niet, maar als kind heb ik altijd zoiets van, ik wil Indonesië. Oh, Ja, en ik weet niet waarom, Ja. maar goed, dat is, dat vind ik hartstikke leuk. Ja. En ik ben heel erg weg van portretten, dus ja, ik ben heel blij dat ik in Indonesië ben geweest voor mijn werk ook. Want dat was een stap om daar naartoe te gaan. Ja. En toen dacht ik van, als ik daar nu ben, dan ga ik ook met iemand echt de bush in om de mooiste vrouwen te fotograferen. En dat heb ik ook gedaan. Ja. Ja. Wat fascineert jou aan die gezichten? Dat is zo ingewikkeld om te zeggen. Ik weet het niet. Op een of andere manier heb ik daar iets mee. Het lijkt net alsof zij het leven helemaal geleefd hebben. Ja. En dat je dat terug kan zien in die gezichten. Ja. Ja. En het leuke is, vind ik, dat je continu een proces hebt. Want ik reis continu door het gezicht heen.
Want dan zie ik weer die oog en dan loop ik weer naar en denk van, hé, nu zie ik dat dat mondhoekje niet goed is. Oh, dan ga ik daar weer naartoe. En zo zie ik elke keer weer wat, waardoor ik daar naartoe ga. Ja, en waardoor je ook gefascineerd blijft. Ja, door zeker. wat je ziet Ja, en wat ja. je Het is echt een reis door het gezicht. Ja. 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 Jaren geleden, ik denk een jaar of 5, 6 geleden of zo, had ik zelfs zoiets van, ik wil zo graag met mijn kunst bezig op een andere plek. Maar dan niet een workshop of dan niet iemand, ze heeft verteld wat je moet doen. Ja. Maar gewoon met mezelf, gewoon daar slapen en aan het werk. En, maar dat kon je in Nederland niet vinden. Ah, ja. Dus ik denk van, en toen ben ik wel in Nieuwolda terechtgekomen. Want Ja. daar was dus iemand, had een atelier en een bed and breakfast. En, maar dat was eigenlijk de enige. En toen denk ik van ja, maar als dat de enige is, dan zal er vast wel behoefte aan zijn. Ja. Nou, als we Ja. dat nou gaan maken, Ja. dus mensen kunnen hier overnachten. En ze kunnen vrij in het atelier werken, wanneer ze willen. Ja. En dat gebeurt nu ook. Hè. Ik heb al mensen die verschillende keren terugkomen, 1 keer per jaar. Ja. Twee zussen en collega's. En nou, weet je zo. Dus het is, dat is echt leuk. Ja, bijzonder. Maar vind je het niet raar dan om jouw atelier, wat jouw plek van creativiteit Ja, is, ja. om dat dan soms te moeten delen met Nee, andere want ik mensen? hou er heel erg van om mensen te laten genieten van wat hier is. Ja. Maar ook enthousiast te maken over krijt, of over de plek, of over... Dus dat heb ik heel erg. Ik Ja. ben niet... ik ben natuurlijk sowieso docent, sowieso van beroep al. Dus daarom vind ik het heel leuk om mensen ook te laten genieten. Ja. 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 Dus ik ben te weinig kunstenaar om continu hiermee zelf bezig te zijn. Ik Ja. doe het wel, maar ik vind het ook heel leuk om andere mensen te laten genieten en te laten zien van nou, wat kan hier allemaal en kom ook en weet je dat. Ja. Wij waren op een verjaardag en als attractie, moet je het zeggen, kon je zeg maar naar de stadsdichter toe en dan kon je vertellen wat je droom was. En we hadden toen net, waren we wel of niet, hadden we dit huis. En toen hebben we dus aan hem verteld dat we heel graag een bed and breakfast wilden met een atelier. Ja. En toen heeft hij dit gedicht voor ons gemaakt. Nou, Wauw. het is zo geweldig. We hebben hem precies overgenomen en toen op deze wand geplaatst. Ja. Ja. En jullie eigen persoonlijk gedicht. Ja, zeker. Ja. En dan Dus, hebben jullie daar nog een gemeenschappelijke ruimte. Ja, dat is zo een te zien? ruimte. Ja, dus als mensen hier willen werken, dan kunnen ze hier werken als ze willen. Ja. En ook s'avonds. Ja. En het uitzicht op de kerk is ook Ja, dat is geweldig. prachtig. En Ja. ik zie dat nou weer 2 schilderijen van jou. Ja, ook, dat is nu staan die ze even daar. staan. Ja, precies. Ja. In eerste instantie, als je in Dalsen aankomt als het Ja. ware, of je loopt door het dorp, dan krijg je niet, althans ik niet, een Nee. heel inspiratievol gevoel Nee, van nee. kunstenaars Nee, en nee. creatief zijn. Ja, en, ja. en toch is het er hier Ja, wel. het is er wel. Ja, Ja. zeker. Nou, kijk dan naar die kunstroute nu. Hoeveel mensen er meedoen. Ja. Dat is echt heel veel. Ja, ja. Dus dat is echt heel leuk. Ons bezoek aan Dalsen komt ten einde. Er valt hier nog veel meer te ontdekken en te zien, want over de Dalse moppen heb ik het nog niet gehad. Maar we moeten door. En in onze volgende aflevering wandelen we van Dalsen naar Omme via Madrid. Tot dan! Als je benieuwd bent naar die aflevering, vergeet dan niet om je te abonneren op ons YouTube-kanaal of in te schrijven voor onze nieuwsbrief. En heb je genoten van deze aflevering? Geef ons dan een like, want dan weten wij ook dat je genoten hebt.